Bij Kluisbergen moesten wij met de bus naar Kluisbergen gaan. En dan werden wij daar gedropt ergens. Dan moesten we onze weg vinden. En bij elk postje moesten we allemaal foto's trekken en opdrachtjes doen. En dan moest je zo verder gaan naar het volgende postje. En op het einde kreeg je daar dan punten over. Nee. Allee, niet naar de liefdesbrand, niet naar Kluisbergen. Dat is mooi gefilterd water. Ja? Oh, dat is schaamte. Maar dat kun je toch niet van. Ik wil het meenemen naar Mooi huis. zuiver water. Er was een uur dat we er allemaal moesten zijn en dan mochten we daar frietjes gaan eten. En het was ook een hele toffe dag, want toen we terugkwamen, tijdens de wandelingen, dan begon iedereen te zingen en zo.